Het ziet er ook steeds natuurlijker uit. Echt leuk zo met die bloemetjes. Misschien moet ik een keertje een rondje doen om te kijken wat er allemaal tussen staat. Echt leuk. Hiernaast zijn allemaal paardenbloemen. Nou, het is mooi opgedroogd. Echt cool. Ik had niet verwacht dat het zo hard zou worden. Toen ik daarmee bezig was, dacht ik van, misschien blijft het wel een beetje zacht of zo. Maar het is wel mooi. Hier zo is het zelfs een beetje glad. Alleen, oh. Er zitten pluisjes op. Zou dat schimmel zijn of zo? Apart. En hier ook. Ja, waar? Lijkt wel schimmel. Of zo. Kijk, hier ook. Ik weet niet of je het kan zien. Allemaal pluisjes. Daar. Oh, wat zou dat zijn? Lijkt wel schimmel. Als iemand het weet, laat me even weten in de comments alsjeblieft. Nou, ik had dus op zolder een hele mooie plank gevonden. Daar ga ik het blad van onze wastafel
meubel van maken. Eerst een paar plankjes zagen en dan eens kijken of ik het een beetje kan schaven. Nou, ik heb de planken op maat gezaagd. Tenminste de planken die ik als eerste ga gebruiken. En eentje heb ik even al geschaafd met mijn schaafmachine. Dit is wel oké. Dan nog een flinke schuurmachine eroverheen, dan wordt het misschien wat. Dan heb ik die oude planken hergebruikt. Ze zijn echt wel heel oud. Dit ziet er niet uit, dus er moeten wat tegels op. En voordat er tegels op kunnen, moet er eerst dus wat primer op, zodat het goed blijft plakken. Ik twijfel nog steeds of dat niet gewoon een verkooppraatje is om maar primer te kunnen verkopen. Want waarom zou tegellijm niet blijven plakken aan gipsplaten? Volgens mij gaat dat prima, maar voor de zekerheid doe ik het toch wel, want ja, je wilt niet dat het allemaal helemaal mislukt en de tegels loslaat. En nou, daarna dus bij de douchecabine, hier zo zeg maar, daar zo ga ik dan muur nog even wat extra behandelen. Zodat als er vocht door de tegel en door de tegelvoeg heen komt, dat dat dus niet in de muur trekt of in de gipsplaat die ook tegen vocht kan.
Want ook dat wordt aangeraden. En nou, alles wat aangeraden wordt, dat gaan we natuurlijk netjes doen. Dus dat ga ik vol smeren met spul wat het water dicht maakt. Het primeren doe ik met deze primer. Die schijnt het beste te zijn, Mapei primer. Ik heb er geen aandelen in, maar ik krijg er ook niks voor. Maar volgens mensen die ons bij het vorige huis hebben geholpen om de vloer te storten en zo, was dat de beste primer. Dus ja, die heb ik dus 1 op 3 verdund. En dat gooi ik dan in mijn bakje met de roller. En dan ga ik alles rolleren. Nou, terwijl de muur aan het drogen is, ga ik even bezig met het afvoerputje bij de douche. Dit is wat omhoog gekomen natuurlijk vanwege het peurschuim. Dus dan ga ik even eromheen een beetje wegbreken. En dan eens kijken hoe ik deze erop ga krijgen. This was the moment he knew he fucked up. Nou, ik heb hier een foutje gemaakt. Een hele stomme. Maar ja, desalniettemin een fout. Ik ben in de vloerverwarming gekomen met mijn beitel. En dat was niet zo heel handig. Dat had ik kunnen zien. Maar ja, dat is niet anders. En dat moffelen we niet weg. Dat filmen we gewoon. Want ik ben ook maar een mens. En ik ben ook maar een amateurklusser, zoals je ziet. Ik heb de vloerverwarming ook wel heel erg ondiep liggen. Dat ja, zou een professional volgens mij niet doen. Maar dat is ook een beetje omdat het gewoon wat minder cement kost. En ja, maar dit is dus ja, een beetje jammer. Er zit hier een sneetje. Ik heb een perskoppeling besteld die dat kan oplossen. Maar ja, daarvoor moest ik dus een stukje meer vrijmaken. Dus ik heb het hier en hier vrijgemaakt, zodat dit mooi naar boven kan. Dan vervolgens knip ik hier een heel klein stukje uit. En dan doe ik die koppeling ertussen. En dan zou het goed moeten komen. Volgens de beschrijving van die persreparatiekoppeling zou je dan gewoon weer een goede vloer moeten kunnen hebben. Vloerverwarming. Dus ja, daar gaan we maar vanuit dan, hè. Ja, en dan weer een klein beetje hier zo storten, maar dat wou ik sowieso doen. Ik was het hier eigenlijk, ja, de reden waarom ik aan het beitelen was omdat ik hier het dusdanig egaal wilde maken, zeg maar. Of juist niet egaal, dat het afloopt naar het putje. En ik heb inmiddels op de grond de douchecabine afgetekend. Plus natuurlijk de tegels die aan de muur komen. Nou, die muur die is mooi smurfblauw. Dat is tegen het vocht, zeg maar. Ja, zal wel. Ik denk dat ik morgen, ik heb nog wat over. Dat als ik dan dat vloertje heb gedaan, dat ik dan op de vloer natuurlijk ook wat van dat spul smeer. Ik heb nog wat over. Hier zit het sneetje. Die knip ik door. Hier zit een klein beetje ruimte tussen. Dus hopelijk gaat dat goed.
Hoop dat ik hem eronder vandaan krijg. Ja. Nou, dit zou het moeten zijn dan. Dan kan ik wel weer terugduwen. Het putje komt hierboven. En dan weer vol storten. Ik ga er eens even wat druk op zetten. Nou, er staat druk op. Dit lijkt mij heel erg goed te gaan. Ja, en ondertussen ben ik dus hiermee verder geweest. Nou, en dit ging ook wel vrij aardig. En hiervoor ga ik het nog aftimmeren. Nou, hier moet ik nog een paar koppelingen voor bestellen, dus die komen dan ook wel weer. Ik heb voor het gemak even een stopcontactje aangesloten, want dat vond ik toch wel heel handig. Hier zo, net zoals mijn lampje. Ja, en die balk die past hier mooi in. Ja, Nienke die wou dit afgerond hebben en dat vond ik eigenlijk ook wel mooi, want er zijn heel veel ronde vormen. Hier zo moet ik nog even een randje afhalen, want dat ziet er niet uit zo. Ja, en dan ja, gaan we morgen tegelen. Ik ben benieuwd hoe het er dan uitziet. Dat zal best schelen.